ja, nu wel. Ik weet niet of dit grappig is, maar... Jawel. Dat hoef je bij. Ja, en laat zitten. Volgens mij doet het echt pijn. Nee man, valt er wel mee. Doe dan. Ja, nu. Ik doe het niet. Nee, doe gewoon jongen. Nee. Doe gewoon. Nee, ik doe het niet. Nou, wat schrijft het. Ik doe het wel en hij durft het niet. Gewoon doen joh. Nee. Jawel. Ga ik mijn bed doen. Nee, dat is zielig. Doe dan. Gewoon aanzitten. Als je staat. Dan heb je hol. Dat is wel kick, ja.